VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Secon Logistics en B. Benders. Goedenavond en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van VVV TV. De competitie is inmiddels alweer 3 wedstrijden onderweg. Na 2 overwinningen ging VVV afgelopen zondag met ruime cijfers onderuit tegen PEC Zwolle. En dus weet de ploeg van trainer Rick Kruis weer wat verliezen is. In een uitgebreid interview blikken we met Kruis terug op de wedstrijd tegen PEC en zijn eerste weken als hoofdtrainer in Venlo. Rick, 3 wedstrijden, 6 punten. Over het algemeen tevreden mee? Nou, dat is niet verkeerd natuurlijk. Vooraf had ik daar denk ik wel blij mee geweest, omdat het moeilijk in te schatten was waar we stonden. Omdat Zwolle de laatste wedstrijd is, wel een katerig gevoel van die wedstrijd overgehouden. Ja, hoe heb je dat beleefd in de dagen daarna? Nou, goed geëvalueerd natuurlijk ook voor mezelf, omdat er natuurlijk een aantal details in de wedstrijd bepalend waren. Waaronder natuurlijk de wissel, maar... Ja, ik heb er goed over nagedacht en ik denk dat hoe ik de wedstrijd voor mezelf vooruit had gespeeld, dat dit in mijn beleving eigenlijk het beste was. De wissel, dan bedoel je Jens Jacobs, denk ik. Ja. Want Sam Dirks raakt al snel geblesseerd. Mm-hmm. Je moet wisselen. Ja. Waarom kies je dan voor hem? Omdat ik het type verdediger wilde met lengte, omdat Zwolle met veel crossballen en voorzetten speelde. Ik dacht Richard Setacek nodig te hebben in het middenveld gedurende de wedstrijd. Nou ja, en toen vond ik het op dat moment geen verstandige keuze om dat na 12 minuten eigenlijk al in de prullenbak te gooien. En me gewoon aan het plan te houden. Ja, dat was niet zo goed uitgepakt natuurlijk. Wat zeg je dan tegen Jens daarna? Want hij heeft natuurlijk een zeer ongelukkige wedstrijd gehad. Hij heeft een penalty, krijgt 2 keer geel. Hij krijgt dan rood. Dan zie ik je ook naar hem toe lopen langs de zijlijn. Wat zeg je dan tegen zo'n jongen? Nou, je praat er moed in, omdat dat uiteindelijk mijn beslissing is om hem in te brengen. Jonge spelers mogen fouten maken. Alleen ja, nu waren het dusdanige grote fouten. Dat wel wat met een jongen doet natuurlijk. Ja, nu is het aan mij, maar ook aan het hele elftal, om hem weer te helpen in zijn ontwikkeling. Want dat hoort er ook bij. Voor zijn rode kaart boden jullie best goed partij uit tegen PEC. Ja, en dat wilde ik eigenlijk intact houden. En dat was ook hoe ik hoopte dat het zou lopen. Ik wist dat Zwolle natuurlijk sterk was. Veel op de aanval speelde. Maar wij natuurlijk heel gevaarlijk konden worden vanuit de omschakeling. Nou, dat gebeurde ook 2 keer. Met eigenlijk de grootste kansen van de wedstrijd. Nou ja, en na de penalty rode kaart plus 0-2 vlak voor de rust. Ja, was natuurlijk een gespeelde wedstrijd. Ben je dan over die eerste fase ook tevreden of niet? Gedeeltelijk. Wel qua organisatie... Hoe we Zwolle het lastig hebben gemaakt in het voetballen. Maar niet in de mogelijkheden die we hebben gehad om uiteindelijk zelf kansen daaruit te creëren. Dat was het moment met Venema, maar dat was een afgeslagen bal. Dat was eigenlijk het moment met Jacuro, de bal die door Van Hintem van de lijn werd gehaald. Dat waren voorbeelden van hoe we er snel uit konden komen. Maar dat vond ik overall te weinig. Na die rode kaart is het eigenlijk gewoon niet vol te houden, hè? Nee. Nee, het was zo moeilijk. Zwolle is een goede ploeg. Dan kom je met een man minder, ook nog eens 0-2 achterstand. Ja, dan wordt het wel een moeilijke wedstrijd. En goed, dat is nu geweest. Nu kijken we weer vooruit. Ja, je zei het al, je zit met een beetje die kater van PEC Zwolle. Toch, na 3 wedstrijden, 2 keer gewonnen, zijn er ook genoeg dingen die goed zijn gegaan? Nee, tuurlijk. De ploeg heeft hele goede stappen gemaakt. De ploeg heeft even laten zien dat het bij Vlaag heel goed kan spelen. Vanuit een duidelijke organisatie en structuur. Nou ja, nu moeten we verder bouwen om uiteindelijk ons weer te gaan verbeteren. En weer dit soort resultaten te gaan halen met overwinningen. Wat vond je vooral goed in die eerste 2 wedstrijden? Nou, dat iedereen heel taakbewust speelde en daar vandaan zijn eigen kwaliteiten kon etaleren. Ik vond de wedstrijd tegen Almere de eerste helft heel goed. Hè. Vond ik dat er een goede balans was tussen goed voetballen, maar ook vanuit de goede organisatie spelen. Ik vond die wedstrijd dat we wel verzuimden om sneller uit te lopen, om de wedstrijd sneller dood te maken. Graafschap zijn we heel zwak gestart. Maar door een hele mooie goal van Tijmen kwamen we in de wedstrijd. Hebben we niet top gespeeld, maar wel karakter getoond en geknokt. Als we dan nu kijken naar toen je hier binnenkwam, voorbereiding gehad, nu de eerste wedstrijden. Wat zijn dan de grootste stappen die jullie gemaakt hebben?
Ik denk de structuur van het voetballen. De structuur van aanvallen, de structuur van verdedigen. Ik denk dat iedereen die boven zit en VVV op het veld ziet staan, dat nu herkenbaar vindt. Dus de grote lijnen van hoe we willen spelen, die zijn wel duidelijk. En nu moeten we in de details ons verder gaan ontwikkelen om ons weer te verbeteren. Want de tegenstanders zien dat ook. En elke dag moeten we weer een stapje erbij zetten om zo... zo weinig mogelijk voorspelbaar te zijn voor andere ploegen. De transferperiode is nog een aantal dagen open. Zou je nog graag wat erbij willen? Ik zou wel graag 1 of 2 spelers willen toevoegen aan de selectie. Omdat ik denk dat dat uiteindelijk het algehele niveau van VVV omhoog brengt. En is het al in bepaalde linies? Ja, dat is in de achterste linie en in de voorste linie. Als we even helemaal naar de achterste linie kijken, de doelmannen, heb je natuurlijk een keuze moeten maken. Die is op Lucas Sima gevallen. Hoe vind je dat die keuze uitpakt tot nu toe? Lucas maakt een uitstekende indruk en ik ben echt tevreden over hoe hij het invult. Laat zien gewoon een hele goede keeper te zijn. Maar daarbij ontwikkelt Ennio zich ook goed. Dat is ook een hele talentvolle jongen en heel goed voor de club dat die is vastgelegd. Want dat kan ook op termijn gewoon een hele goede keeper worden. Ja, en ook de ontwikkeling van Jens Kranemeer is hartstikke goed. Dus ja, over de keepers ben ik echt tevreden op dit moment. Zit het overal zo dicht bij elkaar qua jonge jongens die eraan komen? Ja en nee. Hè? Want je moet uiteindelijk... belangrijk dat je jonge jongens ook de kans durft te geven. Ze moeten ook die fout kunnen maken. En wat er nu met Jens gebeurt is natuurlijk heel vervelend voor hem. Maar uiteindelijk gaat dit hem ook weer helpen in zijn ontwikkeling. Omdat hij hiervan moet leren. En uiteindelijk weet ik zeker dat als hij de volgende keer er staat, dat hij het beter doet. Het is ook wel zo. Die jongens hebben natuurlijk de hele voorbereiding meegelopen. Die hebben hun minuten gemaakt. Die hebben laten zien dat ze wat in huis hebben. Nou ja, dan vind ik ook dat als het moment daar is, dat je ook niet moet twijfelen om ze erin te zetten. Want dan zou ik ze helemaal niet op de bank hoeven te zetten, omdat ze dan toch geen kans maken op minuten. Inmiddels is het een vertrouwd gezicht in Venlo. Kruijs die als hoofdtrainer voor de groep staat. Het is echter pas zijn eerste klus als eindverantwoordelijke. En de grote vraag is dan ook hoe het hem bevalt om op eigen benen te staan in de koel. Goed, ik heb natuurlijk een korte periode dat ook gedaan bij Utrecht. Dit is heel anders dan Utrecht, maar ik heb het enorm goed naar mijn zin. Ik vind Venlo gewoon heel erg leuk. Niet alleen het voetbal, maar ook daarbuiten. Ik kan genieten van de natuur en van de rust hier. En ik vind het gewoon heel leuk om in de koel te spelen, omdat er gewoon een bepaalde sfeer hangt die ik gewoon heel leuk vind. Ben je al een beetje gewend aan het Limburgse? Een aantal dingen wel. En de taal begin ik ook steeds beter te begrijpen. Je zegt er zijn veel verschillen met Utrecht. Wat zijn dan de grootste verschillen? Utrecht is groter, Utrecht is drukker. Hier is iedereen wat gemoedelijker. Hier is iedereen wat, wat relaxter. En dat is voor mij soms ook even schakelen. Want ik ben ook een druk persoon. Ik wil ook alleen maar beter, vooruit. Maar goed, gelukkig heb ik mensen als jij Driessen, als Frank van Kempen, als John Rooks om me heen. Die goed ook... de stem van Venlo kunnen en de stem van VVV kunnen aangeven. Daarbij speelt Utrecht natuurlijk Eredivisie, waarin je de hele tijd bezig bent om Europees voetbal te halen. Hier hebben we ook ambitie om na competitie te spelen vanuit mij. Maar is het ook een doel om spelers te ontwikkelen en om weer te gaan bouwen naar een elftal wat uiteindelijk succesvol kan zijn? Dus ja, dat is wel een andere manier van leiding geven. Veel meer jonge jongens in het elftal. Dat vraagt ook weer iets anders van een trainer. Nou ja, en zo zijn er heel veel verschillen. Terwijl Kruijs zich dus al thuis begint te voelen in Venlo, staan de volgende wedstrijden alweer voor de deur. Met Top Os en Jong FC Utrecht treft VVV tegenstanders die op papier misschien minder sterk zijn. Hoe werkt Kruijs naar die wedstrijden toe? Gewoon op dezelfde manier. Uiteindelijk kent iedereen de speelwijze, de principes en is de strategie natuurlijk bepalend tegen wie je speelt. Je zult anders voor de dag komen tegen Top Os dan dat je tegen PEC Zwolle voor de dag bent gekomen. Dat heeft namelijk te maken met ook hoe de tegenstander speelt, dus daar pas je strategie op aan. Aan de andere kant is elke wedstrijd een wedstrijd die je kunt winnen, die we gewoon zien als een finale. Omdat we niet te ver vooruit kijken van oké, we hebben een serie moeilijke wedstrijden, we hebben een serie makkelijke wedstrijden. Elke wedstrijd is er een waarin we kans hebben om te winnen. Ja, en dat willen we tegen Top Os ook doen. Wat is dat voor tegenstander, Top Os? Nou, die hebben het vrij goed gedaan. Die hebben de eerste gewonnen van Jong Utrecht. Daarna verloren van Almere en daarna verloren van NAC. Zijn een beetje unlucky geweest. Er zit best wel veel voetbal in het elftal. Ook met een nieuwe trainer. Ja, dus
we weten wat ons te doen staat eigenlijk. We sluiten deze uitzending af met de mooiste doelpunten tegen Top Os uit de afgelopen jaren. Vrijdag reist VVV weer af naar Brabant en laten we hopen dat we dan opnieuw net zo mooie doelpunten zien als in deze top 5. Dit was VVV TV voor vanavond. Bedankt voor het kijken en heel graag tot volgende week. VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Seacon Logistics en B. Benders.